Goed mensen, ik ben helemaal verrast hoe de opkomst er is. Ontzettend mooi dat je weer bent, ik zie ook heel veel bekende gezichten natuurlijk. En heel veel kennen mij waarschijnlijk ook wel van de geschiedenis. Hè. Ik wil je voorstellen, ik ben Joop Voortman, ik ben getrouwd met Lydia en we zijn gezegend met 3 jongens. En overdag ben ik werkzaam bij de gemeente Rijsselholte, al 27 jaar. Daar ben ik bezig met geoinformatie en data-analyses. Dus het is een beetje een ingewikkeld verhaal misschien, maar kort gezegd, er moeten allerlei cijfers boven tafel komen, bijvoorbeeld om te weten van hoe gaan we de woonwijk verder vergroenen of hoe gaan we verjongen. Hoe zit het allemaal met scholen? Nou, dan probeer ik allerlei cijfers bij elkaar te vegen en dat we dan met elkaar er verder over kunnen nadenken. Dat is een beetje mijn functie daar zo. Ja, naast mijn werk als bij de gemeente, is het al 40 jaar lang ben ik ontzettend geïnteresseerd in de geschiedenis. Vroeger ooit een keer begonnen op de Brekelschool met meester Baan, die heeft mij aangestoken. En daar ben ik door het virus als het ware besmet van de geschiedenis. Kerkgeschiedenis, lokale geschiedenis, Europese geschiedenis, Tweede Wereldoorlog, alles is in die 40 jaar wat langsgekomen. En vanavond gaat het over de kerkgeschiedenis. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben trouwens ook nog archivaris van het historisch archief van de Hervormde Gemeente. Je ziet vanavond ook een aantal documenten voorbij komen. Foto's van die documenten uit het verleden. Dus er is heel veel onderzoek gedaan, ook in het archief van de kerk. Ik vind altijd, als je iets doet, moet het wel betrouwbaar zijn. Het moet deugdelijk zijn. Ik ben iemand die zoekt net zo lang door tot het goed in elkaar steekt. En als ik na twee denk, ja, er is toch wat nieuws boven water gekomen en het is anders, dan pas ik daar gewoon weer aan. Ik bedoel, zo eerlijk moet je gewoon zijn. Ik heb hier lang over getwijfeld of ik dit zou gaan doen, deze kamer. Ik heb handlezingen gehouden, ik geef stadsrondleidingen, is allemaal geen probleem. Hè. Het staat allemaal toch wel wat dat betreft wat vrijblijvende, maar dit is natuurlijk een punt wat Wim ook zegt, dit komt heel dicht op ons. Het zit als het ware bijna in ons DNA. Dat ken ik zelf ook, hè. Vroeger opgegroeid in de gereformeerde gemeente. Je wordt opgegroeid in een bepaalde wereld natuurlijk, een bepaalde cultuur, hè, een bepaalde setting. En dan ga je hier induiken. En als je hier induikt, ja, dan kom je wel eens wat tegen en denk je, oei, ik ben heel nieuwsgierig, dus ik zoek net zo lang door. En dan zoek ik ook wel eens bij mensen die een volstrekt andere input hebben. Dus vanuit een andere hoek tegen ons aankijken. Want dan zeg ik altijd, dat is heel interessant, die reflecteerden ons heel goed. En toen dacht ik van ja, als ik hier vanavond wat dingen ga vertellen, of ik ga hiermee verder, dan kan dat best wel eens heel confronterend zijn. Aan de andere kant moeten we ook gewoon eerlijk zijn, als je de Bijbel leest, de hele Bijbel staat vol van reflectie. He, als je leest hoe God met het volk Israël omgaat, dat is continu gewoon van dat ze van hem afvielen. En dat er weer een straf kwam, of dat soort manieren. Dus laten we in die zin ook maar eens eerlijk naar onszelf kijken. Heel eerlijk naar onze eigen cultuur en ons eigen denken. Nou, vandaar dat we gaan toch met die kaal aan de start. Daarnaast ook eigenlijk een ander punt is onze identiteit. Hè. We zijn allemaal op zoek naar identiteit. De wereld is behoorlijk in beweging. We zien ook al in de kerk natuurlijk ook wel, hè, alles wat we zo geleerd hebben, zeg ik altijd, dat is allemaal niet meer zo veelsprekend. Er wordt heel veel vragen over gesteld. Ja, daar willen we eens weten van, hoe zit dat nou precies? Hè? Waar komt dat nou vandaan? Waarom zingen we bijvoorbeeld allemaal psalmen? Of ja, waarom zingen we geen gezangen? Of waarom zijn al die kerken er? Nou, dat heeft allemaal daarmee te maken. Een ander doel wat ik daarmee vind eigenlijk, en daar doe ik het ook voor en ik hoop dat je het vanavond ook proeft, is dat we de ontmoeting met elkaar zoeken. Ik merk zelf, als je goed verdiept in andermans wereld, dan kun je die ander ook in de wereld benaderen. Kun je meer begrip voor elkaar tonen, kun je plaatsen waarom een ander in een bepaalde emotie dat brengt. En dan ben je dichter bij elkaar. Dat is mijn ervaring wel in al die jaren. Ik heb met veel mensen rondgelopen, veel mensen gesprekken gehad. En als je ziet hoeveel je samen deelt, dan denk je fantastisch. He, mensen van evangelisch tot de S-kerk. Ik heb daar hele mooie gesprekken mee gehad. En dat wil ik eigenlijk dan ook in die zin delen met je. Vanavond deel 1. Het is heel veel informatie wat er allemaal langskomt. Dus ik heb er de 2 avonden van gemaakt. Dit is de avond tot 1836. 1836, dat is zeg maar, dan begint de afscheiding in Rijssen. Dan gaat er een nieuw hoofdstuk in. En ik vond dat dat eigenlijk voor een andere keer maar eens moet. Want dan, ja, dat is wel een avondvolle programma. Vanavond vanaf het jaar 33 tot 1836, 1598 hier ook staan. Daar is eigenlijk ook een jaartal. Ik neem jullie mee in allerlei facetten, ook algemene kerkgeschiedenis. Want het is namelijk belangrijk om te snappen, waarom doen we wat we doen en wie zijn wij die we zijn? Ik heb dit namelijk in de kerkenraad ook besproken. Daar is de kamer van de hervormde gemeente geweest, onlangs 3 avonden met de broeders. Ze waren erg onder de indruk en we hebben daarna tijd een heel open en diepgaand gesprek over gehad. Dus en dat was voor mij de aanleiding. Zeg, nou, dan gaan we toch maar die avond hier ook verzorgen. Vandaar. Nu ga ik stoppen met mijn verhaal en dan gaan we aan de gang. Ja, Gijdina's van hem, ik heb dit bewust uitgekozen. Ik ben trouwens aspect over traditioneel. Ik ben eigenlijk wel heel traditioneel eigenlijk. Dus wat dat betreft, ik ben een groot liefhebber van de Geneefse psalter. Van de psalmen.
maar ook van de Engelse koortraditie en van de Lutherse traditie. Dit komt natuurlijk uit het Engels. Gij dienaars van hem die alles regeert in de Nederlandse tekst. Ik vond het een mooi lied, maar ik vind de tekst heel mooi. Er staat bij, verenigt uw stem, verheft en vereert de naam aller namen. Daar gaat het om. Het gaat om Jezus Christus, onze Heer. Dat we elkaar verenigen, die stem. En dat we hem samen bezingen. Vandaar dat ik dit lied gekozen heb. Ja, ik had even een andere lettertype moeten gebruiken, zie ik nu. Thuis kon ik het goed zien. Maar ik hoop dat u mee kunt lezen. Het gaat over Openbaring 7. Dat wil ik met u gaan lezen. En er staat boven, hierna zag ik en zie een grote menigte die niemand tellen kon uit alle naties, stammen, volken en talen, stond voor de troon en voor het lam, bekleed met witte gewaden en palmtakken in hun hand. En ze riepen met luide stem, zaligheid is van onze God, die op de troon zit en het lam. En alle engelen stonden rondom de troon, de ouderlingen en de vier dieren. En ze wierpen zich voor de troon neer met hun gezicht ter aarde en aanbaden God. En zeiden amen, de lofprijzing, de heerlijkheid, de wijsheid, de dankzegging, de eer, de kracht en de sterkte is aan onze God tot in alle eeuwigheid. Amen. En een van de ouderlingen antwoordde en zeide tegen mij, deze, die bekleed zijn met witte gewaden, wie zijn zij en waar zijn zij vandaan gekomen? En ik zeide tegen hem, u weet het, mijn Heer. En hij zeide tegen mij, deze zijn het, die uit de grote verdrukking komen. En ze hebben hun gewaden gewassen. En hebben hun gewaden wit gemaakt in het bloed van het lam. En daarom zijn zij voor de troon van God. En dienen hem dag en nacht in zijn tempel. En hij die op de troon zit, zal zijn tent over hen uitspreiden. Ze zullen geen honger of dorst meer hebben. En geen zonnesteek of enige hitte zal hen treffen. Want het lam dat in het midden van de troon is, zal hen weiden. En zal hen geleiden naar de levende waterbronnen. En God zal alle tranen van hun ogen afwissen. Deze tekst heb ik dus gekozen. Dit is eigenlijk het eindplaatje. Dit is eigenlijk het doel waar het naartoe gaat. We kunnen van alles bedenken in reis. Gek gezegd, je moet veranderen in je leven, je moet bekeren. Allemaal waar. Is ook zo. Met startpunt en we komen hier terecht. Hier kom je terecht. Uiteindelijk gaat het om dat we voor Gods troon komen. Dat we straks in de eeuwigheid met hem samen mogen leven. En dat we mogen zingen van onze Heer Jezus Christus. En is dat dan een eenheidsworst? Volstrekt niet. Want dat is het mooie ervan. Er staat bij, ik zag een grote menigte die niemand tellen kon. Alle naties, stammen, volken en talen. Dat geeft aan dat God een hele grote veelkleurigheid kent. In die hele geschiedenis. Net zoals we allemaal heel verschillend zijn. De een is creatief, de ander is een alfa of een beta of wat dan ook. Allemaal hebben elkaar nodig. Allemaal mogen we die eenheid vormen. En zo zie ik dat ook met de kerk. Want wat Wim ook zegt, de waarheid, ja, geen enkele kerk kan zeggen, ik heb de waarheid inpakt. Want daar zijn we helemaal niet toe in staat om die waarheid bij elkaar te krijgen. De enige waarheid, dat is Jezus die zelf zegt in Johannes 14, ik ben de weg, de waarheid en het leven. En daar gaat het hier om. En daarom hoop ik ook dat we elkaar gaan ontmoeten. Inderdaad, dat we zeggen, die geschiedenis, we nemen er kennis van. En we gaan vanuit die geschiedenis weer opnieuw elkaar zoeken met deze woorden. Waar de toekomst van ons ligt, waar we naar mogen verlangen. Naar de Heer die komt. Ja, dan pak ik papier bij. Ik heb normaal altijd de neiging, ik doe nooit van papier. Ik ben altijd in mijn presentatie het liefst zo vrij. Maar er komt zoveel informatie, dus ik moet hem echt als een lezing gaan geven. Anders ga je informatie missen. Dus ik ga van papier nu doen. Ik probeer natuurlijk wel tussendoor wat een en ander bij te vertellen. Is het naar voren? Ik? Ja? Ja? Oh, zo ja. Dan moet ik ook op dat ding natuurlijk, ja. Oh. Ja, ik sta. Nou, schoot maar een beetje op. Ik sta er mooi op binnen. Waarom kennis nemen van de lokale geschiedenis? Dat is één, om je tijd, je eigen identiteit beter te begrijpen. Dus te begrijpen van waarom doen we dat? Waar ben ik thuis mee opgegroeid? Hoe zitten de lijnen in elkaar die ik doorgekregen heb? We zeggen altijd, dat is al zo geleerd, dat is al doorgegeven. Nou, waar komt dat oorspronkelijk vandaan? En de vraag, waarom doen we wat we doen? Een heel eenvoudige vraag. Ik vroeg in de kerkenraad, ik zeg, broeders, waarom hebben wij een zwart pak aan? Nou, daar moesten we even over nadenken. Ik zeg, nou, dat is prima. Ik zeg, dat is dus de vraag. Waarom doen we wat we doen? Ik zeg, en waarom staan wij eigenlijk bij het bidden? Ja, dat was ook even een vraag. Oh ja, ja, dat is een goede vraag. Waarom doen we dat eigenlijk? Ik zeg, dat is dus eigenlijk de bedoeling. Dat we dus eerst gaan nadenken en weten, waarom doen we wat we doen? Anders krijgen we een soort lege hulzen, dan doen we wel iets. Maar ja, waarom doen we het dan eigenlijk? Dat is de vraag.
Een ander punt is over de kerkmuren heen elkaar leren begrijpen en vinden. Ook belangrijk. Hè? Als je weet dat bij baptisten bijvoorbeeld een volwassendoop een heel belangrijk item is, dat je weet van hoe zit het in elkaar? Hoe zit die visie nou precies in elkaar, die mensen? Dat wil ik gewoon begrijpen. En misschien, wat kunnen we dan toch nog van elkaar leren? Opnieuw geïnspireerd worden. De kerkgeschiedenis is geen stoffige boel. Daar is namelijk heel veel kleinoden zijn daar te vinden die we eigenlijk in de loop van de jaren kwijtgeraakt zijn. Hele mooie dingen. Ik ben zelf, wat ik zeg, van de psalter een grote liefhebber. Dat was ik met 18, 20 jaar niet. Ik had een hekel aan de psalm, mag je best weten. Het heeft jaren geduurd en op een gegeven moment ben ik ze weer gaan waarderen. En ontzettend gaan waarderen. En vooral als je dan in de tijd van Goody Mel en zo komt. Ja, dat is voor mij echt iets, zoiets authentiek, zou ik zeggen. Die kleinoden die ik eerder moet ontdekken. En daarnaast natuurlijk geconfronteerd worden. Ja, daar komen vanavond ook wat punten langs. En dan zul je zien dat politiek en geloof, dat loopt soms dwars door elkaar. En dat het soms heel moeilijk is om dat van elkaar te scheiden. En dat er heel veel nadigheid uitgekomen is. Waar we tot de dag van vandaag nog steeds mee te maken hebben. Een andere, die kwam ik tegen onlangs een keer, die vond ik wel heel mooi. Martin Luther King, kennen we natuurlijk allemaal wel uit de geschiedenis. Die zegt, wij vormen de geschiedenis niet. We worden gevormd door de geschiedenis. De geschiedenis inderdaad, die heeft ons gevormd. Even een grote tijdlijn van onze kerkelijke situatie in Rijssen. De geboorte van de Heer Jezus zie je dus helemaal links. En dan zie je helemaal rechts een pijl bij 21 staat, 21ste eeuw. En dan zien jullie apostelen, kerkvaders en dan de middeleeuwen. En dan zie je Levinus ongeveer rond die 8e eeuw zo'n beetje. En daar begint in Rijssen dus de kerkgeschiedenis. En loopt dan helemaal door tot de 21ste eeuw. Nou, als je daarnaar kijkt, dan rekenen we even rond. Ik wil trouwens zo zeggen, 1250 jaar hè, dit jaar, dat het eigenlijk geleden is dat Levinus hier was. Dus best wel een heel bijzonder jaartal, 1250 jaar. Als we even rekenen, dan was er in Rijssen 827 jaar één kerk. 827 jaar is er één kerk geweest. De periode daarop, 238 jaar, waren er twee kerkgemeenschappen. Waarvan de één verboden was, dat waren de katholieken. Dus er was in feite officieel maar één kerk, dat was alleen de hervormde gemeente. De laatste 184 jaar kennen we tot op de dag van vandaag een heel spectrum aan kerkgenootschappen. Dus 827 jaar. Ik vond dat voor mezelf toen ik dat zag, dacht ik, zo, daar moest ik wel even bij stilstaan. Dit is een andere tijdlijn. Ja, ik moet toch de tijdlijn de volgende keer gaan aanpassen. Dan wordt die mooi zwart, dan kun je het wel goed zien. Deze tijdlijn is eigenlijk voor de volgende presentatie. Dus wat is dat? 29 oktober. Dit is de hele hark, zeg maar, van af 1836, zo'n beetje, wat er aan kerkgenootschappen en scheidingen en verenigingen weer geweest zijn. Dat komt dan de volgende keer aan bod. Alles wat blauw is, dat valt eigenlijk even buiten het gereformeerde spectrum. De Israëlische kerkgenootschap, evangelisch, komt trouwens ook allemaal de volgende keer aan bod. Goed mensen, dan beginnen we bij het jaar 33. Daar gaan we beginnen, gemeentevorming. De geboorte van de kerk, die vinden we in Handelingen 2. Pinksteren is het startpunt van de christelijke gemeente met de toespraak van Petrus als eerste preek. De eerste gemeenschap, een beeld van verbondenheid en onderlinge liefde, verbonden met elkaar. Een gemeenschap waar we allemaal naar verlangen, met een wervingskracht naar buiten. God gaf zijn zegen en voegde dagelijks toe mensen tot deze gemeente. We kennen de tekst. Ja, verlang je wel eens naar. En bij een nieuwe gemeentestichting wordt dit nog wel eens als een voorbeeld gebruikt. Maar dan zeg ik, ja, dit komt erachteraan. Dan komen we een paar hoofdstukken verder, Handelingen 15. Dan zitten we ongeveer op het jaar 44 tot 49. Dat is het eerste concilie van Jeruzalem. Maar hoe tragisch volgt op Handelingen 2, Handelingen 15. Er is een diep principieel verschil in visie over de koppeling van het wel of niet besnijden moeten worden in relatie tot het behouden worden. De tekst beschrijft een niet geringe tegenstand en woordenstrijd. Dus daar is een flinke discussie gaande geweest daar, bij de apostelen. De vraag wordt door Paulus en Barnabas voorgelegd aan de synode te Jeruzalem, waar de apostelen zijn. In de synode van Jeruzalem ontstaat ook een felle woordenstrijd. Petrus neemt hier de leiding en zijn woorden dragen gezag. De menigte zwijgt. Vervolgens getuigen Paulus en Barnabas over de grote werken die God onder de heidenen doet. En weer zwijgt de gemeente. Dan spreekt Jacobus en onderstreept de woorden van Petrus en het getuigenis van Paulus en Barnabas. Het geschil is niet ten einde. Maar we lezen vervolgens door in de versen 34 tot 41
over de verbittering die ontstaat tussen Paulus en Barnabas. Over het meenemen van Marcus op hun reis. De wegen scheiden. Paulus neemt Silas mee en Barnabas Marcus. Later is er weer verzoening gekomen. In het eindwoord van de brief aan de Colossenzen, dan noemt Paulus de aanbeveling voor Marcus. In 1 Korinthe 9 vers 6 noemt Paulus in één zin ik en Barnabas. Dus er is ook weer verzoening gekomen en dat is heel mooi. Het jaar 170, ongeveer plus minus 170, de apostolische geloofsbelijdenis, wordt elke zondag voorgelezen in de kerk. Waar komt die vandaan? Elke zondag in de middagdienst en de avonddienst, dan lezen we de apostolische geloofsbelijdenis. Ze wordt samen met de geloofsbelijdenis van Nicea beleden binnen de algehele christelijke kerk. In de Rooms-Katholieke kerk, de Oosters-Orthodoxe kerk en de Protestantse kerk. Let op, Jehovah's getuigen wijzen deze belijdenis af. Deze belijdenis dateert van rond het jaar 170. Mogelijk is het een belijdenis nog ouder dan het jaar 170, want de eerste aanzetten zijn afkomstig uit de geschriften van de kerkvader Irenaeus van Lyon. Vermoedelijk was een algemene doopformule in de kerk, dus bij dopen werd waarschijnlijk deze belijdenis gebruikt. Maar ik vind hem heel mooi, hij verbindt ons met de andere geloofsgemeenschappen, met de katholieken en met de Oost-Orthodoxen. Dat vind ik een heel mooi uitgangspunt, dat we samen delen. Dan gaan we naar het jaar 325. Het concilie van Nicea, kennen we ook de geloofsbelijdenis van Nicea. 150 jaar verder staat de geloofsbelijdenis opnieuw op de agenda. Het concilie van Nicea wordt gehouden. Van 20 mei tot 25 juli in het jaar 325. In Nicea, het tegenwoordige Turkse plaats Isnik. Daar waar de kerk is, is ook de dwaalleer actief. De stroming van de gnostiek bedreigt de jonge kerk. Misschien kennen jullie nog wel de boeken van de gnostiek. De evangelieën van Thomas en van Judas. Het boek van de Da Vinci Code van Dan Brown uit 2003. Typisch voorbeeld wat hier allemaal gespeeld heeft. Al die complottheorieën. In Nicea was een priester uit Alexandrië, Arius geheten, die beweerde dat Jezus niet gelijk is aan God, maar gemaakt zou zijn door de Vader. Op het concilie van Nicea moet er duidelijkheid komen op de leer. Het arianisme dat wordt afgewezen. En dit resulteert in de belijdenis die we nog steeds kennen. Ook de geloofsbelijdenis van Athanasius richt zich tegen de leer van Arius. Op dit concilie werd ook de datum voor Pasen vastgesteld. De eerste zondag na volle maan, volgend op de eerste lentedag, 21 maart. Dus Pasen, dat komt dus hier vandaan, die datum. Rond 367. Het klinkt misschien wat verrassend, maar de kanon van de Bijbel die we nu kennen is van na de Dordtse synode van 1619. Want de kanon van de Rooms-Katholieke Kerk kent 77 boeken. Terwijl wij als protestantse kerken er 66 tellen. 39 Oude Testament en 27 Nieuwe Testament. Toch heeft de vroege kerk heel lang alleen de boeken van het Oude Testament als enige kanon van de schrift erkend. De boeken die wij kennen als het Nieuwe Testament waren wel in de kerk bekend, maar nog niet unaniem erkend als het woord van God. Er is veel discussie geweest over de boeken Hebreeën, Jacobus, 2 Petrus, 2e en de 3e brief van Johannes, Judas en de Openbaringen van Johannes. In het jaar 367 noemt bisschop Athanasius in zijn paasbrief de 27 boeken van het Nieuwe Testament. En op het 3e concilie van Carthago in het jaar 397 worden de 27 boeken officieel door de Latijnse kerk toegevoegd aan de kanon van de Bijbelse boeken. Dus dan is de Bijbel eigenlijk zoals we hem nu kennen. Ja, even iemand anders, die wil ik toch even noemen. Ik vind hem zelf ontzettend inspirerend, deze man. Ik heb ooit een keer in het Augustijnenklooster in Erfurt geslapen en daar heeft mij deze man ontzettend bezig gehouden die paar dagen. Ik denk dat hij een woord heeft voor onze verdeeldheid om weer bij elkaar te brengen. En daarom denk ik dat hij hem toch even het een en ander over vertellen. We staan in de traditie van de eeuwenoude katholieke kerk. Dat moeten we niet vergeten, mensen. De kerk van alle tijden en plaatsen. Dat spreken we nog wel eens uit na de dienst. En dan denk ik wel eens, ja, dat is echt nog wel eens wat. Beleven we daardoor? Nou, ik vind het heel, heel mooi om dat zo te blijven. Augustinus van Hippo, die kunnen we plaatsen in de rij van de grote namen in de kerkgeschiedenis. Naast John Wycliffe, Thomas à Kempis, Maarten Luther, Johannes Calvijn
Maar ook de muzikant Johann Sebastian Bach, een belangrijke rol in de kerkgeschiedenis. Augustinus wordt geboren in het jaar 354 in Tagaste, in Afrika. Zijn vader was in tegenstelling tot zijn moeder Monica geen christen. Zijn eerste levensfase wordt gekenmerkt door de wereld. Voor zijn moeder was het een kwelling te moeten zien hoe haar zoon leefde. In 387 is er de grote ommekeer en op Pasen laat hij zich dopen tot vreugde van zijn moeder. In het jaar 395 wordt hij bisschop van Hippo Rigius. Dat is hij tot zijn dood toe gebleven. Hier schreef hij al zijn preken, geschriften, waarmee hij algemeen erkende leider van de westerse kerk is geworden. Want ook de Rooms-Katholieke kerk is zijn werk zaaghebbend. En zijn bekendste werken zijn de Confessios die hij maakte, de Civitate Dei, maar ook beroemd zijn de uitspraken goed zingen is dubbel bidden. En ik vind deze ongelooflijk mooi. Dat is in essentiële zaken eenheid, in niet-essentiële zaken vrijheid en in alle dingen liefde. Nou, volgens mij is dat de sleutel waar we heel veel, heel ver mee komen. He, als we de geloofsbeleidens pakken en we zeggen, ja, Jezus is hier, dat is een essentieel onderdeel. He, dat we zeggen, de drie ene God. En niet-essentiële zaken, ja, dat kan zijn of je een lied zingt anders dan een ander of een andere cultuur hebt, van liefde. Dat komt in de hele Bijbel weer tegen. Daar zit de sleutel. Ja, ook een hele bekende natuurlijk en een prachtige tekst. Rusteloos blijft ons hart, totdat het rust vindt in u. Ja, dan maken we een hele grote stap. Dan komen we dus bij Leguinus en dan komen we natuurlijk al wat dichterbij. In het jaar ongeveer rond 771. Het christendom in Nederland. Rond het jaar 690 doet de Angelsaksische monnik Willibrord Nederland aan. In 696 wordt hij door de paus tot eerste aartsbisschop van Utrecht gewijd. Het is de Utrechtse bisschop Gregorius die Leguinus rond 754 opdracht geeft de oostelijke gebieden van Nederland te kerstenen. En zo zou volgens overleveling Leguinus rond het jaar 771 het Reggedal aandoen en op het schild een klein kerkje een kapel stichten. En deze kapel is het begin van de bouwgeschiedenis van de huidige Schildkerk. Rond het jaar 1000, dan worden in Twente en graafschap Bentheim 11 parochies gesticht. Oldenzaal is het oudst. In het jaar 954 wordt in Oldenzaal een kapittelkerk van de heilige Pergelmus gewijd. De parochie van Rijssen wordt gewijd aan de heilige Dionysius, de eerste bisschop van Parijs die in de 3e eeuw de marteldood stierf. Even een klein detail, jullie zien, die Bentheim hoorde toen de tijd bij het bisschop van Utrecht. Dus dat is heel apart, dat hoorde niet bij het koninkrijk Hannover, dat hoorde toen de tijd dus bij bij Utrecht. Dus vandaar ook dat je daar nog steeds een deel reformatorische kerken vindt in dat gebied. Dat heeft allemaal weer hier weer mee te maken. We gaan weer een flinke stap maken. 1517, Maarten Luther. Opnieuw een grote sprong voorwaarts in de tijd. Op 31 oktober 1517 publiceert de monnik Maarten Luther 95 stellingen over de cultuur binnen de Rooms-Katholieke Kerk. Zijn inzet voor een grondige bezinning en hervorming van de kerk op grond van de Bijbel. En die loopt uit op een breuk in de kerk. Naast het ontstaan van de protestantse kerken luidt de reformatie de grootste politieke omwenteling in van de Europese geschiedenis. De ondergang van het Heilige Roomse Rijk, het grote rijk van Karel de Vijfde. In het jaar van de kerkhervorming, 1517, wordt de Schildkerk uitgebreid met een nieuwe beuk en een altaar. Dat is de huidige middelbeuk waar het orgel hangt. Dat is de beuk die toen gebouwd werd in dat jaar. Ja, waar ook het grafmonument van Frederica van Itsem is. De reformatie die zal Rijssen pas 80 jaar later gaan bereiken. Dus 80 jaar nadat Luther de stellingen aan de slotkapel spreken. 1536. Johannes Calvijn. In 1536 schrijft een andere grote kerkhervormer, Johannes Calvijn, zijn institutie. Een boek waarin hij de geloofsleer van het protestantisme uitvoerig beschrijft. Het is deze kerkhervormer die Nederland tot en onze kerken tot de dag van vandaag het sterkste heeft beïnvloed. 1561. Guido de Bray was een protestantse theoloog, geboren in de Waalse stad Bergen. In het jaar 1561 schrijft hij zijn Confessio Belgica om aan de koning Philips II duidelijk te maken dat het Calvinisme geen radicale doperse stroming is, maar de hervorming van de kerk op het oog heeft in de Bijbelse zin. Het geschrift
is het sterkst beïnvloed vanuit de institutie van Calvin. In de nacht van 1 op 2 november 1561 werpt Guido de Brem zijn geschrift over de muur van de citadel in Doornik, dat is in België, waar de landvoogdes Margaretha de Parma verblijft. In 1566 wordt hij gevangen genomen en door de inquisitie verhoord. Op 31 mei 1567 wordt de doodstraf voltrokken door ophanging. Guido is 45 jaar geworden. De eerste uitgave van de Nederlandse geloofsbelijdenis wordt in 1562 in Emden in het geheim gedrukt. Een martelaar om het geloof. 1563, de Heidelberger Catechismus, ook een bekend geschrift. De Heidelberger Catechismus wordt op verzoek van de protestantse keurvorst Frederik III van de Pals geschreven door een groep theologen, waaronder Casparus Olivianus en Zacharias Ursinius. De aanleiding is dat Frederik III een leerstellige consensus tot stand wil brengen onder de belangrijkste protestantse partijen in Heidelberg, over onder andere de visie op het avondmaal. En Frederik geeft opdracht aan Zacharias Ursinius, de hoogleraar dogmatiek aan de Heidelbergse Universiteit, die zowel door Lutheranisme als door het Calvinisme is beïnvloed. Dus het wordt van twee stromen. De bronnen voor deze catechismus vormen bestaande catechese documenten uit Basel, Zurich, Genève, Emden en Londen. In januari 1563 wordt de catechismus door een speciaal bijeengeroepen synode officieel verklaard. De Vlaams-Nederlandse predikant Petrus d'Athene vertaalt de Heidelberger catechismus in het Nederlands. En hij voegt hem toe aan zijn psalmbundel. Het is de synode van Dordrecht die de catechismus vaststelt als gezaghebbend belijdensgeschrift. Daar komen we zo meteen op. Al blijft er een punt van discussie op vraag en antwoord 80. Daar staat namelijk: wat onderscheid is er tussen avondmaal des Heren en de paapse mis? Er zijn wetenschappers die stellen dat Petrus d'Athene ervoor gezorgd zou hebben dat deze tekst over de Rooms-Katholieke Kerk later is toegevoegd als reactie op het Rooms-Katholieke Concilie van Trente, wat gehouden is tussen 1545 en 1663. Het is dus in de originele versie niet opgenomen. En dat bevestigde ooit mijn schoonvader, Dominee van der Beek, ook in een keer in een preek, kan ik nog herinneren. Die wilde dit antwoord niet behandelen. Hij zei: dit is niet de oorspronkelijke versie en waarschijnlijk komt het inderdaad van Trente vandaan. Dus die vorige keer gehoord. De Noord-Hollandse Provinciale Synode van Alkmaar die schrijft in 1573 de Heidelbergse catechismus voor, als er zondagsmiddags een uitleg over de zondag uit de catechismus dient te worden gehouden. Dit voorbeeld wordt gevolgd door de andere provinciale synoden. Van onze gemeente weten we, heb ik over de hervormde gemeente op dat moment nog, dat in de tijd van dominee Kramer, in het midden van de 18e eeuw, de middagdienst een leerdienst was en waarschijnlijk de catechismus werd gepreekt. Nou, je moet eigenlijk even rekenen, die catechismus is ingevoerd, je moet rekenen, die mensen die gingen van het Rooms-Katholicisme over op het protestantisme, ja, die wisten helemaal niet hoe die Bijbel in elkaar stak, hè, hoe de visie van de Bijbel in elkaar stak, dat gaat over avondmaal, over doop, hè, over tot geloof komen. En die catechismus die moesten bij helpen, als ware, om die geloofsleer als ware te wortelen, om daar een basis voor te geven. Nou, daarvoor werden die leerdiensten ingesteld om die mensen als ware daarin mee te nemen. Nou, en zodoende is er als ware tot de dag van vandaag die leerdiensten dan gebleven. De beeldenstorm 1566. Het jaar 1560 is de geschiedenis ingegaan als het jaar van de beeldenstorm. Een hevig protest tegen de Spaanse katholieke overheersing met kerkplunderingen trekt in augustus 1566 van Vlaanderen over het westen van ons land, naar het noorden toe tot Groningen en delen van Friesland. In Rijssen is geen beeldenstorm geweest. De Rijssenaren waren zeer loyaal aan het katholieke geloof en aan de katholieke leiders. Er waren toch wel beelden in de Schildkerk? Ja, er waren beelden in de Schildkerk, maar er is in Rijssen geen beeldenstorm geweest. Nee. Dan gaan we naar het jaar 1571. In oktober 1571 vindt een synode plaats in Emden, waar de nieuwe Neder-Duits gereformeerde kerk wordt gesticht, de voorloper van de Nederlandse hervormde kerk. Op deze synode worden de Nederlandse geloofsbelijdenis en de Heidelberger catechismus als gezaghebbende gereformeerde belijdenissen aanvaard. Dus op deze belijdenissen komen de eerste twee gereformeerde belijdenschriften. Die worden dan aanvaard als dus de Dordtse leraars bestaan natuurlijk op dat moment nog niet. Ja, dan komen we nog wat dichterbij. Komt steeds dichterbij, 1598. Daar begint eigenlijk een nieuw hoofdstuk.
In het jaar 1598 wordt het westelijk deel van Twente door de staatse troepen onder leiding van prins Maurits veroverd op de Spanjaarden. Op staatsgezag wordt de Roomse leer vervangen door de gereformeerde leer. In Rijnsen wordt de schildkerk protestants en wordt de katholieke liturgie verboden. Ja, het jaar 1598 betekent voor Rijnsen eigenlijk het einde van de middeleeuwen. Dat luidt echt een andere tijd in. Ja, als het in Rijnsen tot het protestantisme overgaat, zijn er in Nederland hele andere ontwikkelingen gaande. Die wil ik eerst behandelen en dan komen we zo meteen weer terug bij Rijnsen. Want in het jaar 1600 tot 1750, dat is een heel belangrijk hoofdstuk, dan in de zoektocht naar de ware leer, dus een haakje de ware leer, ontstaat er een nieuwe kerkelijke stroming, waarin de predikanten Willem Teling, Gisbertus Fuchsius, Jodocus van Lodestein, Wilhelmus uit Brakel en Theodorus van der Groen, en er zijn nog een paar predikanten meer van deze stroming, een hele inspirerende rol vervullen. De stroming van de nadere reformatie. Deze predikanten die ijveren voor een innerlijke doorleving van de gereformeerde leer en de persoonlijke levensheiliging op alle terreinen van het leven. Kenmerkend is de verschuiving van het object van het geloof naar het subject van het geloof. Dus niet de beloften van God, de promissio Dei, zoals Calvijn dat noemt, staan in het middelpunt, maar de gelovige mens. Men kan niet zomaar steunen op die beloften, eerst moet recht en vrijmoedigheid door God aan de mens worden geschonken. Uit de stroming van de nadere reformatie zijn later de geloofsgezelschappen ontstaan en het lezen van de oudvaders. Met name de gereformeerde gezindte is heel sterk door deze stroming gevormd. Deze bijbelvisie wordt in de nadereformatie gerekend tot het pietisme. Een stroming waar ook de puriteinen en de methodisten voor worden gerekend. Ja, die nadereformatie is ergens waar een soort tegenreactie. Wat gebeurde na de reformatie? Toen Calvijn zei, de beloften van God die tellen, die zijn gewoon daar mag je gewoon ja en amen op zetten. Toen werd er een soort ontwikkeling van, ach weet je, het maakt er heel niet uit, het komt allemaal wel goed. Met het geloof, ach, we geloven het wel, het komt wel goed. Nou, en daar is eigenlijk een beetje die reactie van die na de reformatie gekomen. Zei, ja, zo kan het allemaal niet. Daar komt wel iets meer bij kijken dan alleen maar van, ik geloof het wel en het komt goed. Dus je ziet gewoon in de kerk, elke keer een soort tegenreactie op een tegenreactie. Dat is wat je elke keer ziet. Dan komen we in 1618, 1619, de synode van Dordrecht. Het conflict in de kerk rond de leer van de verkiezing Gods heeft ernstige vormen aangenomen, waarop de staten besluiten dat hier een einde aan moet komen. Er wordt een nationale kerkvergadering belegd en deze vergadering is de geschiedenis ingegaan als de synode van Dordrecht. Intussen heeft de kerkelijke zich met de politieke strijd vermengd. Van Oldenbarneveld sympathiseert met de groep rond Arminius, de remonstranten. Prins Maurits die trekt partij voor de groep van Gomarus, de contra-remonstranten. De keuze van Maurits die is strategisch. Het grote verschilpunt ligt in de visie op de predestinatie, de uitverkiezing. Arminius was van mening dat de mens een vrije wil heeft uiteindelijk in de hemel of de hel te komen. Gomarus bestrijdt deze visie en is van mening dat de bestemming van de mens bij de geboorte vaststaat. De remonstranten zijn in de minderheid in verhouding tot de contra-remonstranten. De contra-remonstranten domineren de kerkvergadering. Vaststaat dat de remonstranten de deur wordt gewezen. De remonstranten bereiden zich voor op een open dialoog, maar het loopt anders. Ze moeten plaatsnemen in het midden van de vergadering. De aangewezen plaatsen maken duidelijk dat er geen sprake is van een open debat. De leer van Arminius wordt afgewezen. De argumentatie wordt verwoord in de 5 artikelen tegen de remonstranten. Het geschrift wat ons bekend is als de Dordtse leerreeks. Op de synode wordt de leer van de kerk in 3 gereformeerde beleidsschriften vastgesteld. De Heidelberger Catechismus, de Nederlandse geloofsbelijdenis, de Dordtse leerregels. En ze staan bekend als de 3 formulieren van enigheid. Ja. Een ander historisch besluit op de synode is het komen tot een vertaling van de Bijbel in de Nederlandse taal. Het drukken van de Bijbel voor het gebruik binnen de gehele kerk. De synode van Dordrecht verdient niet de schoonheidsprijs. De kerkvergadering heeft diepe sporen in onze Nederlandse kerkgeschiedenis getrokken tot op de dag van vandaag. Bitterheid heeft hier wortel geschoten. De pijn van Dordt zal een kleine 200 jaar later uitlopen in de bittere breuk van 1834. Het politieke conflict dat eindigt in 1619. Johan van Oldenbarneveld wordt wegens hoogverraad ter dood gebracht. De gereformeerde liturgie. De gereformeerde liturgie is op de Dordtse synode bevestigd.
dus niet vastgesteld, want ze was inmiddels al traditie binnen de kerk geworden. De herkomst van deze liturgie heeft hele oude wortels. Ze vindt haar oorsprong in de eerste helft van de 16e eeuwse reformatie van Genève, Straatsburg en Zurich. De visie op de gereformeerde liturgie die komt grotendeels van de reformatoren Johannes Calvijn, Martin Bucer, Guillaume Farel, Johannes Oculamparius en Ulrich Zwingli. Het vormgeven van de gereformeerde liturgie is een hele complexe geschiedenis op zich. Maar er zijn twee liturgische sporen te onderscheiden. 1. Dat is de liturgische lijn van twee eenheid, van woord en tafel, van Calvijn, Bucer en Luther, op grond van de oud-christelijke misliturgie, waarbij het avondmaal altijd samen met het woord een eenheid is in elke dienst. Dus wil zeggen, elke week werd het avondmaal gevierd. Dat was eigenlijk de lijn van Calvijn. De liturgielijn van scheiding in woord en tafel, in afzonderlijke diensten, is van Zwingli, Farel en Oculamparius, op grond van de laat-middeleeuwse pronaus, dat is een korte door de weekse kerkdienst. En deze lijn, die volgen eigenlijk de liturgieën zoals wij ze bekend zijn in alle gereformeerde kerk. Dus dat er 4 keer per jaar avondmaal is. De gereformeerde liturgie is door de Vlaams-Nederlandse predikant Peter Tertain naar Nederland gekomen. Dus als je dat punt kijkt, volgen we dus niet de lijn van Calvijn, maar volgen we dus de lijn van Zwingli. 1629. Alle kerkelijke ontwikkelingen die gaan aan Rijssen voorbij. In Rijssen is een hybride situatie ontstaan van protestants, rooms-katholiek. De Rijssenaren die zijn niet zo van de nieuwe leer. Dat blijkt wel als in het jaar 1629 de classis Deventer ingrijpt. De oude predikant, voorheen pastoor Braamkamp, wordt afgezet. En Justinus Havenbergius als eerste predikant aangesteld. En de Schilkerk wordt gezuiverd van katholieke activiteiten, aldus de notulen. Het symbool van dit besluit is het sluiten van de hagioscoop in het Noorderkoor. Dat is het gat wat jullie daar rechts zien achter in de kerk. Het jaar 1629 is het geboortejaar van de hervormde gemeente van Rijssen. Toen nog onder de oude naam Neder-Duits gereformeerde kerk. Toch blijkt het lastig de Rijssen naar een protestants te krijgen. Want in het jaar 1630 grijpt de classis opnieuw in. Vanwege sporen van roomse activiteiten in de kerk. Toch blijft een kleine groep van rond de 20% van de bevolking trouw aan de rooms-katholieke kerk. Het zijn voornamelijk de middenstanders, wonend in het oostelijk deel van Rijssen. Deze groep moet tussen haakjes geestelijk onderduiken. In het geheim komen ze samen in een schuur aan de Rozengade en een schuur op het Leienweert in het buitengebied. Voor het dopen van kinderen zijn de katholieken verplicht aangewezen op de Schildkerk. Van een vijandige sfeer tussen protestanten en katholieken is in Rijssen geheel geen sprake. In die tijd was Otto Meijer stadssecretaris van Rijssen. Otto was katholiek en heeft zijn kinderen in de Schildkerk laten dopen. In 1652 wordt hij onder druk van buiten, dus niet van de Rijssenaren zelf, van buiten afgezet. En waarom? Omdat een artikel van de Staten uit 1633 luidt: magistraten en gemeenslieden dienen de nieuwe leer aan te hangen. De Rijssenaren stonden daar dus anders in. Met de overgang tot het protestantisme ontstaat er een nieuwe situatie voor het kerkelijk eigendom. De Rooms-Katholieke Kerk is eigenaar af. Via een heel ingewikkeld juridisch proces wordt het beheer van de Schildkerk geregeld in het zogenaamde recht van collatie. Er komt een college van collatoren. Ja, het recht speelt bij alle kerken trouwens in Nederland. Dus niet alleen maar specifiek Rijssen, dat is ook voor andere gemeenten van toepassing. De primaire taak is het beheer van de kerkelijke middelen, de kerkelijke goederen, maar ook een sterk aandeel in het benoemen van predikanten, kerkrentmeesters, kosters, voorgangers en collectanten. Het college bestaat uit 6 stemgerechtigde leden en deze leden zijn de kasteelheren van de Bevervoorde, de Grimberg, de Eversberg en de Oosterhof. De 2 andere stemmen zijn van het stadsbestuur en de kerkraad. Het recht van collatie, dat gaf de collatoren het recht op het plaatsen van een herenbank en het recht op een graf of grafkelder in de kerk. Vandaar ook dat je de Schildkerk dus die banken ziet nog steeds. En dat er nog grafzerken zijn. Dat heeft dus allemaal met het collatierecht te maken. Rijke stinkers. Ja, klopt. Ja, dat komt daar ook vandaan. Ja, dat is inderdaad klopt. 1637. Het besluit van de synode van Dordrecht te komen tot een vertaling van de Bijbel vanuit de grondtekst
in hedendaags-Nederlands is afgerond. De Bijbel is klaar, een project van formaat en onschatbare waarde. In het jaar 1637 wordt de eerste versie van de Statenbijbel uitgegeven. De eerste druk vindt plaats vanuit Leiden. Tussen 1637 en 1657 zijn er 500.000 exemplaren gedrukt. Dat is een flinke partij. Het jaar 1672, dat kennen we als het rampjaar. Vast nog wel op school geleerd, denk ik. De machtige Republiek der Nederlanden is een doorn in het oog van de buurlanden. Er moet maar eens korte metten meegemaakt worden. Een aanval over zee van een Engels-Franse vloot wordt door de Hollandse vloot onder leiding van admiraal de Ruyter verslagen. In het zuiden trekken Franse troepen Nederland binnen. In het oosten trekken de troepen van Münster en Keulen, onder leiding van Bernard van Galen, ook bekend als Bom en Beren, de grenssteek binnen. Ook Rijnsen wordt ingenomen. In de Schilkerk wordt de Rooms-Katholieke eredienst weer ingevoerd. Als pastoor wordt aangesteld Johannes Swerink. Na de aftocht van Bom en Berend wordt de protestantse lijn in de Schilkerk weer voortgezet. Nou, hier zie je dus een voorbeeld dat dus in 1672 de Rijnsenaren zover zijn dat het protestantisme eigenlijk op dat moment geaccepteerd is en het uitgangspunt is voor het geloof. Even kijken. Ja. In het jaar 1680 heeft Rijnsen weer een pastoor in de persoon van Johannes Levers. In 1698 vertrekt hij naar Borne. Samenkomsten van de katholieke gemeenschap in Rijssen vinden plaats op de erven bij de leden, maar de katholieken kunnen in Rijssen geloof vrij beleven. Terwijl, officieel nog steeds, de katholieke diensten verboden zijn. Dus ze mochten het gewoon houden. Vandaar op de Schuilkerken, onze Lieve Heer op Zolder en dat soort kerken wat je in Utrecht en Amsterdam allemaal hebt. Het heeft allemaal daarmee te maken. Dus onze geschiedenis die grenst weer aan de geschiedenis van andere plaatsen. Enter wordt zelfstandig. Rond 1400 wordt er een kapel gebouwd in Enter gewijd aan de heilige Antonius. De kapel valt onder de parochie van Rijssen. Na de overgang na de reformatie wordt Enter kerkelijk ondergebracht bij de gereformeerde kerk, zeg maar de hervormde gemeente van Rijssen. De kapel is in de 80-jarige oorlog verwoest en na de overgang tot de reformatie. Dus in 1709 is Enter een zelfstandige kerkelijke gemeente geworden. Iets anders wat ook wel leuk is om te vertellen, dat zijn de bijnamen in Rijssen. We kennen Rijssen natuurlijk de bijnaam. En aangenomen wordt dat de traditie van de bijnamen in deze periode haar eerste vorm kreeg. De kostersfamilie Masman van de Schilkerk, die zou hier een stempel in gehad hebben. Tijdens de catechisaties zouden de Masmannen de kinderen bijnamen hebben gegeven om ze te kunnen onderscheiden van elkaar. Ja, als je natuurlijk allemaal Jan Baan heet, bijvoorbeeld, ja, dan begint het gewoon. Heb die manier allemaal een bijnaam en zo zou waarschijnlijk Rijssen alle namen zijn ontstaan. Ook weer kerkgeschiedenis. Maar toen waren er nog geen achternamen. Toen waren er nog geen, ja, het waren geen achternamen. Zeven, maar het was pas met de Franse... Met Franse tijd, kreeg je echt naam. Ja, dat klopt, ja. 1722. In 1722 krijgt de katholieke gemeenschap van het echtpaar Willem Fok en Hendrika Braamkamp, nazaat van pastoor Braamkamp, een huis en een tuin cadeau, om daar in gunstige tijden een kerk te kunnen bouwen. Vanaf dit jaar tot 1819 komt de kerkgemeenschap in dit kerkhuis aan de Rozengade samen. Muziek in de kerk. Even tussen haakjes. Een beetje zichzelf respecterende stad beschikt al zeker wel over een orgel in haar stadskerk. Kijk eens naar Kampen, Zwolle, Deventer, Goor en Delden. Die gedachte, die moet Willem van Itsum, heer van de Oosterhof, voor ogen hebben gestaan. Hij pleit midden 18e eeuw voor het plaatsen van een orgel in de Schildkerk. Maar zijn verlangen wordt niet door de andere collatoren, noch door de tot de kerk behorende buurschappen, gedeeld. Enthousiast zeker niet. Alleen de Marke Elsen is een uitzondering. Sterker nog, de Marke Elsen wil zelfs al een bedrag inleggen voor het honorarium van de organist. Maar Willem geeft ze niet gewonnen. In 1761 geven uiteindelijk de collatoren aan de Deventer orgelbouwer Jozef Willem Ernst Beuler opdracht voor het leveren van een orgel. Er staat in de notulen, het orgel moet groter en sterker zijn in geluid dan die van Goor en Delden. Doe maar. Als je het doet, moet het goed doen. Competitie. Competitie. Maar hoogmoed komt voor de val, mensen, want daar komt de vervolg op. Maar het orgelproject loopt uit op een juridisch conflict tussen het kerkbestuur en Beuler.
Boda levert niet wat is afgesproken. Het hout- en pijpwerk zijn van slechte kwaliteit. En de afgesproken aantal registers worden niet geleverd. Uiteindelijk staat in 1763 er alsnog een orgel in de Schildkerk. Ja jongens, het wordt nog fraai. Let op. Pas in 1766 wordt Egbert Helmich de eerste officiële organist van de Schildkerk. Maar in een brief van 1771, daar zie je de brief van, dan dient hij zijn ontslag alweer in. Omdat hij geen honorarium voor zijn diensten ontvangt. En vanaf dat moment zwijgt het orgel. Ja, dan komen we natuurlijk in 1773. Daar moet even één jaar bij, want we zitten natuurlijk in Rijst in 1774. En dat gaat over de psalmbereiding van 1773. Dus het is misschien een beetje verwarrend. Rijst in 1774, de psalmbereiding van 1773. Het zingen van de psalmen in de erediensten heeft een lange traditie. En gaat terug op de Geneefse psalter uit de 16e eeuw. In 1542 verschijnt de eerste editie van de psalmen en enige gezangen van Clément Marot en Johannes Calvin. Peter Tateen vertaalt in 1566 het liedboek in het Nederlands. Vanaf dat moment wordt het zingen van de psalmen een essentieel onderdeel van de dienst. Maar de psalmbereiding van Peter Tateen die blijft mede door haar moeilijke zingbaarheid een punt van kritiek. Dit brengt in het midden van de 18e eeuw een beweging op gang van verschillende dichters die met nieuwe berijmingen komen. De Staten gaan zich met dit onderwerp bemoeien. Er moet nu maar eens een goede nieuwe berijming komen voor het gebruik in de gehele kerk. In 1773 is de bundel klaar. Ze bestaat uit een selectie van dichtpsalmen, genomen uit 3 onlangs uitgebrachte bundels. Uit de bundel van Johannes Eusebius Voets worden 81 psalmen, uit de bundel van Hendrik Gijssen 10 psalmen en uit de bundel van het genootschap Laus Deu Saulus Populu worden 59 psalmen overgenomen. Het is de psalmberijming die velen van ons en onze voorouders tot grote troost en rijke zegen is geweest. Zelf adem ik natuurlijk ook in die berijming en heb er heel veel zegen uit ontvangen. Die woorden staan wat dat betreft in ons hoofd en in ons hart geschreven. Toch moeten we ook eerlijk zijn. Want er zijn ook kanttekeningen bij deze berijming te plaatsen. Wanneer je dieper op de achtergronden van deze berijming duikt, ontkom je niet aan vragen die ze oproept. In het midden van de 18e eeuw is de kerk een stroming rijker geworden, namelijk die van de verlichting. Ik denk, dus ik leef. Dat zijn de woorden van René Descartes, een uit Frankrijk in Nederland wonende filosoof die leeft in de eerste helft van de 17e eeuw. Deze gedachten kregen langzaam ingang in de kerk. In de verlichting is de mens mondig geworden. Niet volgzaam wordt de mening van de geestelijke leiders meer gedeeld. En geen enkele godsdienst heeft het alleen recht op God. Daarom wordt de naam God vervangen door opperwezen. En godsdiensten hebben een doel een redelijk leven te bevorderen. Een leven te beoefenen volgens de deugd. Alle drie de psalmdichters zijn kinderen van hun tijd en ademen in minder of meerdere mate in het verlichtingsdenken. Het is juist deze stroming die hierdoor de psalmbereiding van 1773 sterk heeft beïnvloed. Principieel geeft dat spanning in hoeverre een deel van haar teksten staat in het licht van de Bijbel en de gereformeerde uitgangspunten. Natuurlijk kent de bereiding inhoudelijk veel mooie teksten. Een heel opmerkelijk gronddetail wil ik jullie niet onthouden. Het betreft onder andere de psalmen 2, 23, 42, 79, 121, 104, 108, 146 en de lofzang van Zacharias. Deze zijn berijmingen van de hand van de dichteres Lucretia Wilhelmina van Merken. Zij maakte deel uit van het genootschap Laus Deu Solus Populum. Dat betekent eer aan God, heil voor het volk. Totaal 17 psalmen zijn van haar hand. Lucretia kwam uit een remonstrants gezin en schreef naast psalmberijmingen ook voor toneel en gelegenheidsgedichten voor de burgemeester van Amsterdam. In de dichtwereld van toen werd zij gezien als een genie. Lucretia heeft veel verdriet gekend in haar leven en putte troost uit haar geloof. Dat heeft ze in 1762 beschreven in haar leerdicht Het nut der tegenspoeden. De namen van het gezelschap Laus Deu Solus Populu waren in 1773 niet bekendgemaakt. Pas een kleine eeuw later, in 1865,
is deze informatie vrijgegeven. Toch brengt de psalmbereiding geen eenheid binnen de kerk. Het bezwaar zit principieel op de invloed van de verlichting in deze bereiding. Vandaag de dag zijn er ongeveer 30 kerkelijke gemeenten die trouw zijn gebleven aan de bereiding van de Athene. Onder andere in Zeeland. Vandaar ook dat een heleboel gemeenten in Zeeland nog die psalmbereiding van de Athene blijven zingen, omdat dat nog weer wortelt met het verlichtingsdenken. In Rijssen, dan gaan we terug. In het verslag van de collatorenvergadering van 6 september 1774 staat geschreven dat besloten is uitvoering te geven aan de resolutie van ridderschap en steden tot de invoering van de nieuwe psalmbereiding van 1773. Tevens wordt besloten tot de aanschaf van de nieuwe Bijbel en 7 nieuwe psalmboeken, 2 voor de predikant, 1 voor de voorlezer en 5 voor de kerkenraad. Zo staat in de notulen. Ja, een gouden kans voor het orgel, zou je kunnen zeggen. Nee, niets is minder waar. Het orgel zwijgt, het voldoet niet, er is geen geld, er wordt dus niet met het orgel gezongen. Dan gebeurt er dit. De steun voor het orgel neemt af. In 1779 overlijdt Willem van Ittersum. Nog in datzelfde jaar staat nota bene het orgel te koop. In 1780 wordt het instrument verkocht aan de Nieuwstadskerk in Zutphen. Een paar jaar later, tijdens de Franse tijd, is dit instrument met de hele inventaris van de kerk in Zutphen verdwenen in de kachel van de soldaten. En zo kwam aan dit instrument met het verhaal een heel tragisch einde. Ja, wat geschiedenis dit jongens, hè? Dieptepunt. Op 28 juni 1787 wordt de vrouw van stadhouder Willem V, Wilhelmina van Pruisen, op reis naar Den Haag aangehouden bij Goejan Verwellesluis door een groep patriotten. En de rapen zijn raar. In een korte tijd later herstelt de broer van Wilhelmina, Frederik Willem, met een Pruisisch leger de oranje hegemonie op de regenten. Nederland balanceert op een rand van een burgeroorlog. Ook in Rijssen zijn de politieke spanningen om te snijden. De breuklijn tussen de orangisten en de patriotten loopt dwars door de kerk en dwars door de stad. Jan Herman Kramer is in die tijd predikant. Maar Kramer is geen bruggenbouwer, maar een man met karakter. Hij laat duidelijk zijn voorkeur weten. Hij is patriot. Hij danst zelfs om de vrijheidsboom op het schild. De koster op dat moment is Dirk Masman. Maar Masman is zeer oud en kan zijn functie niet goed meer uitvoeren. In 1788 wordt er een nieuwe adjunctkoster, voorzanger, schoolmeester aangesteld, Adam Langeberg. Maar Langeberg is ook een persoon met karakter en treedt enigszins dominant op. Adam is bevriend met de bewoners van de Oosterhof. Maar de bewoners van de Oosterhof zijn uitgesproken oranje gezind. En spelen dus een belangrijke rol in het college van collatoren, waar Kramer namens de kerkenraad ook lid van is. De karakters en ambities van Langeberg en Kramer botsen ook. Hoe ziet dat? Adam Langeberg heeft ambities. Hij wil graag predikant worden. En op de eerste paasdag van het jaar 1789 ziet hij zijn kans. Dominee Kramer vergeet de middagdienst van 2 uur. Adam betreedt de kansel van de Schildkerk en houdt een reden. Voor Kramer was dit het eindpunt. Een onvergeeflijke daad, vindt Kramer. Adam moet en zal weg. Binnen het college van collatoren, de kerkenraad als het stadsbestuur, is geen eensluidend besluit te verkrijgen om afscheid te nemen van Langeberg. De discussie sleept voort. Op 31 december van dat jaar is het heer van de Oosterhof niet aanwezig binnen het collatorenoverleg en is er een meerderheid om Adam Langeberg te schorsen. Langeberg gaat op dit besluit bij de klasses in beroep. De klasses vraagt aan de kerkenraad een commissie in te stellen om de zaak in te onderzoeken en in de minnen te schikken. De kerkenraad neemt het advies van de klasses over in haar vergadering van 10 mei 1790. Er wordt in de minnen geschikt. Toch blijft de situatie onwerkbaar. Langeberg vertrekt in 1791 uit Rijssen. De hervormde gemeente blijft in een ernstige verdeeldheid achter. Aan de psalmbereiding van 1773 waren 13 enige gezangen toegevoegd. Een aantal van deze gezangen die hadden hun herkomst via Peter d'Athen van de Franse protestantse dichter Clément Marot uit het begin van de 16e eeuw. Op de provinciale synode van Noord-Holland wordt in 1796 initiatief genomen
om aan de psalmbereiding van 1773 meerdere gezangen toe te voegen. De andere provinciale synoden worden gevraagd kerkgezangen aan te leveren. De bundel laat even op zich wachten. Er is verdeeldheid over de wenselijkheid van de bundel. In september 1805 komt er een bundel van 192 evangelische gezangen beschikbaar. En op 1 januari 1807 wordt deze bundel op last van de generale synode van de Nederduitse gereformeerde kerk, dus niet de Staten dit keer, ingevoerd. De gezangenbundelcommissie had voor allerlei gelegenheden een toepasselijk lied gezocht. Of aanvaard wat één van haar commissieleden had aangeboden. Dus wat de commissieleden aanboden werd gewoon in die bundel gezet. Het was een product doortrokken van de geest van de verlichting. Vol met woorden deugd, opperheer, oppermajesteit, oppermacht, wezen. En juist dit verlichtingsdenken werkt een grote ergernis. Al vatte de bundel ook liederen als de Heer is God en niemand meer, op bergen en in dalen, ja overal is Gods, wie mij de goede God laat zorgen, rust mijn ziel, uw God is koning en God enkel licht, stond ook al in die bundel. Er volgen verhitte theologische discussies op haar verschijnen. De diepe breuklijnen op de geloofsvisie binnen de kerk komen opnieuw aan het maaiveld. Breuklijnen met wortels uit de Dordtse synode van 1618. En, niet vergeten, de politieke ontwikkelingen van de afgelopen 25 jaar toen. De Franse tijd, de invloed van het verlichtingsdenken binnen de kerk. De gezangenbundel wordt vervolgens het symbool in de strijd tussen conservatief en progressief binnen de kerk. En de gezangenkwestie is de opmaat naar de afscheiding van 1834. De kerkpolitiek van die tijd heeft een zware erfenis nagelaten op de volgende generaties. Wat betreft Rijssel. Over de invoering van de gezangen is nog in de notulen van de kerkraad, nog in het kerkenboek van de collatoren melding gemaakt. Het is dus niet bekend wanneer de gezangbundel in Rijssel is ingevoerd. Dat deze ingevoerd is zeker, want in de afscheiding van Rijssel speelt ze absoluut een rol. In het jaar 1809 is de scheiding van kerk en staat. De Rooms-Katholieke Kerk krijgt weer het recht om te bestaan in Nederland. In dat jaar wordt de bisschoppelijke hiërarchie hersteld. Op 6 december 1809 dient het kerkbestuur van de Rooms-Katholieke parochie van Rijssen bij de koning van Holland een bezoek in om teruggave van de kerkengoederen die bij de reformatie waren overgegaan aan de gereformeerden. De collectoren die verweren zich op de aanspraak met het volgende argument. En dat gaat dus over de Schildkerk. De katholieken hebben vanaf de overgang tot de protestantse eredienst niet meer bijgedragen, nog aan kerk en pastorie. Dat is 1. 2. De voorouders van de gereformeerde kerk afkomstig waren uit diezelfde katholieke kerk. En het aantal gereformeerden in ruim viervoud het aantal katholieken overtreft van 2497 tegenover 604. De katholieke kerken krijgen de Schildkerk en de pastorie niet terug. In tegenstelling tot de katholieken in Oldenzaal, die de Plegelmse kerk dus wel terugkrijgen. Een door de staat gestelde subsidie van 6000 gulden is een soort schik. Dat maakt voor de katholieke bevolking mogelijk een eigen kerk te bouwen. En die kerk die wordt gebouwd op het terrein uit de erfenis van Wilmer Fok en Hendrina Braankamp aan de Rozengade. Hè, wat ik eerder noemde, die de legaat hebben gegeven toen. Het is de Waterstaatskerk van 1819. Pastoor Theodorus Ensman is bij de ingebruikname van de nieuwe kerk pastoor in Rijssel. Dat is de kerk wat jullie hier dus op de foto zien. Dat is dus de eerste katholieke kerk weer van Rijssel. Ik wil er nog even één klein detail bij vertellen. Dan zit ik even te denken. Pastoor Ensman. In 1809 was het nog niet verboden om mensen te begraven in kerk. En pastoor Ensman is de enige pastoor die toen in de Waterstaatskerk is begraven bij het altaar. En nadat de katholieke kerk die we kennen van 1925 werd gebouwd, is pastoor Ensman overgezet met zijn beenderen in een pilaar van de huidige katholieke kerk. Dus dat betekent dat naast de Schildkerk de katholieke kerk ook een grafmonument eigenlijk is. Het jaar 1813 ontstaat in Rijssen een georganiseerde Joodse gemeente. In 1830 neemt zijn eerste synagoge in gebruik. Op 21 september 1815 wordt in Brussel koning Willem I ingehuldigd als soeverein vorst der Nederlanden. Naast politiek vorst wil Willem zijn bemoeienis op de Neder-Duits gereformeerde kerk versterken. Die bemoeienis die door de scheiding van kerk en staat onder de Franse tijd in 1809 was afgeschaft. In 1816 wordt bij koninklijk besluit de Nederlandse hervormde kerk ingesteld als opvolger van de Neder-Duits gereformeerde kerk.
Het besluit voorziet in de invoering van het algemeen reglement. Met dit reglement wil koning Willem I zijn invloed op het beleid van de kerk opnieuw versterken. Hij wil een soort nieuwe bisschop worden. Maar de bemoeienis van de koning wordt niet door iedereen even enthousiast ontvangen. Het zet de toch al verziekte verhoudingen binnen de kerk nog verder op scherp. De afscheiding van 1834 is dichtbij. Nalatig onderhoud aan de oude toren resulteert in de nacht van 4 op 5 juli 1826 tot het gedeeltelijk instorten van de toren aan de zuidwestzijde. 3 deskundigen adviseert het stadsbestuur om de toren geheel te slopen. Nadat een begin is gemaakt met de sloopwerkzaamheden, komt in de nacht van 4 op 5 augustus de hele toren naar beneden. De gemeenteraad besluit op 8 november 1827 de bakstenen van de toren te hergebruiken voor het optrekken van een muur om de nieuwe begraafplaats aan de Vleend-Oranjestraat. De herbouw van de toren van de kerk wil vanwege het rondkrijgen van de financiën niet vlotten. Pas in 1832 wordt het herbouwproject afgerond. Dus dat heeft dus nog wel een aantal jaren geduurd voor de schildkerk de huidige nieuwe voorgevel heeft gekregen. Je ziet ook heel duidelijk de scheuren in de toren. 700 jaar onderhoud, dan krijg je dat natuurlijk. Tot slot mensen, 1834. In 1834 komt het tot een hooglopend kerkelijk conflict in Ulrum, een dorpje in Groningen. Dominee Hendrik de Kok wordt door het provinciale kerkbestuur aangeklaagd over de inhoud van zijn boekje over de ware gereformeerde leer. De Kok wordt geschorst voor onbepaalde tijd en afgezet. Spoedig wordt door de kok de akte van afscheiding of wederkeer opgesteld. In deze akte wordt de hervormde kerk als een valse kerk beschreven. We vinden in deze akte bezwaren op 1. De leervrijheid binnen de kerk los van de beleidsgeschriften, het algemeen reglement van 1816, de invoering van de evangelische gezangen in 1806 en de invloed van de verlichting. Dus al die punten waar de strijd elke keer over geweest is sinds 1618. Ja, de rapen zijn gaar, staat er. Op 13 oktober 1834 schrijft Hendrik de Kok met de meeste van zijn gemeenteleden zich af van de Nederlandse Hervormde Kerk. Terugkeer naar de kerk kan alleen als de Nederlandse Hervormde Kerk terugkeert tot de waarachtige dienst van de Heer. De gevolgen blijven niet uit. De afscheiding krijgt landelijk veel gevolg. In 1836 zijn er 130 afgescheiden gemeenten. In 1839 zijn er 150. In reactie op de afscheiding haalt koning Willem I een oude wet van Napoleon onder het stof vandaan. En daarin staat dat vergaderingen van meer dan 20 personen verboden waren. Dat moest de afscheidenen beletten om eigen kerkdiensten te organiseren. De scheiding van kerk en staat op dat moment is nog ver weg. Pas in de grondwet van 1848 wordt de scheiding van kerk en staat opnieuw van kracht en kunnen de gereformeerden officieel eigen kerkgenootschappen vormen. Bij de Nederlandse Hervormde Kerk zal de rust en het gevoel van eenheid nooit meer zijn. Mensen, tot hiertoe. Hartelijk dank.